Ik krijg meer goed van die mensen. Hè? Ik waardeer het wat ik nou zeg. Ik krijg allemaal meer goed van die mensen. Waar? Maar ik denk dat ik sowieso. Allergie met palonie. Ik krijg mijn brood, wortels, ik krijg mijn splitpies, ik krijg mijn dal, ik krijg mijn rijst, mijn vlees, ik krijg mijn hoender, aardappels, even, you just name it. Ik krijg alles met Allah's kudrat. Maar wat ik klaar wil zeggen is die mensen wat moet geven, wat die weet van mij niet. Because I know about de goed wat ik geef is veel te min. Zie maar ik zelf 200 mensen, dan komen nog 400 mensen nog. Zo, ik ga nooit, Allah wil ons wat niet weet, ons kan nooit doen wat Allah maakt. Maar die pillow van islam wil ons leren, wie is onze Allah? Because die geld en de goedheid wat ons heeft, moet ons geven. Net zoals Allah voor ons hij gegeven, zo wil Allah je moet weggeven, Allah ze krijgen, Allah ze krijgen.